Meneer Verhoevenlaak, jij hoort hier natuurlijk ook te zijn ja, als creatief man met teksten en muziek. Nou ja, we hebben net weer een Rembrandt gekregen. Ja, tenminste ik niet, de jongens, Nick en Simon. Het is wel bijzonder, want het is de tweede die we krijgen. Voor het eerste album kregen we hem ook al. Ja. En nu weer. Dus ja, dat is prachtig dat er zoveel waardering is voor hetgeen wat we doen. Ja, want jij schrijft de teksten. Nee, de tekst schrijven de jongens zelf. We hebben op dit album 5 liedjes geschreven, waaronder de titelsong Pak maar mijn hand. Voor Scheepsjongens van Bontekoe. En een andere single, Kijk omhoog. Daar heb ik de muziek voor geschreven samen met Gordon Grootheden, mijn compagnon. Ja. Dus ja, mooi dat we zoveel erkenning krijgen weer. Ja, nou, we kregen eerst goud, toen kregen we platina, nu weer een Rembrandt. Ja, het houdt niet op, het gaat maar door. Dus, En ik zag je laatst drummen in een of andere nummer 1 hit. Wat was dat ook alweer? Ook niet geheel ongemerkt voorbij gegaan. Maar ja, Jeroen van der Boom hebben nummer 1 heeft gescoord, zowel in Nederland als België. Ja, wat kan ik zeggen, het gaat geweldig. Je gaat vrolijk door het leven. Wij gaan heel vrolijk door het leven.